not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Hi. Welkom in Duitsland. Welkom in een nieuwe vlog. Nieuwe vlog. Ja, sorry, mandaat is. En ze toen ik geboren werd gewoon rustige brein al ingestoken, gewoon eruit. We zijn in Bad Soden, Salmünster. Ah, dat daar. Ja. Dus na een week een paar dagen even bij ons mee geweest. En dan daarachter heb ik wedstrijd gehad in Les Hautes Rivières, yes. Waar je vijf vlogs geleden, in elk geval de nieuwste van de dingen, naar de wedstrijd gereden. Daar heb ik goed gepresteerd, vind ik zelf. Dus ik mag niet klagen. En dan daarachter zijn we vertrokken richting Duitsland. Ja. Dan... hebben we net op de kop een half uur kunnen rijden voordat we een klapband hadden in het midden van de snelweg. Ja. Dus van de snelweg afgereden, talgelwagen op. Dat was nog een hele sinecure. Ja. Op zondagavond om 8 uur nog een nieuwe band gekregen bij de centrale. Ja. Dus dankjewel daarvoor. En, super goede service. Inderdaad. Dus maar dan zijn we van Arlo, ja. Wij zijn het Nederlands. Arlen. Arlen. Vertrokken naar hier, want onze vering moest. Je ziet er nu veel niet meer van. Nee. Moest geserviced worden, dus hier moesten we dan staan op maandagavond voor dinsdag te servicen. Ja. En ondertussen is het woensdag en zijn we hier maar lekker ritje aan het doen. Op aanraden van onze. Suspension specialist. Dus ja. En ja, dat is op zich wel leuk, zeker. Ja. En ik heb hier van de weekend op een paar twee uurtjes rijden ook nog een wedstrijd. Dus we zullen misschien nog wel iets zien van in de vlog. Maar we gaan hier een triatje laten zien. Daar is hem ze. Ja. We hebben net al eens verkend. Ja, was zeker leuk. Uit, zeker weten. Dus ik zou zeggen, welkom bij deze nieuwe vlog. We'll be right back.
Wauw. Ja. Mooi hoor. Welkom. Herzlich willkommen in Deutschland. Valse hoop. Leuk hè? Oh, we gaan hier manoeuvreren. Ik ga even niet meer vloggen mensen, want anders dan lig ik hier straks in het water. Look who's back. Back again. Shady's back. Snurky's back. Back again. Ja. We zijn weer compleet. Ja. Dat is toch hier eigenlijk wel lekker. Ja, eigenlijk wel. We staan op een camperplaats. Tussen de... Oude Vandaag. Oude Vandaag. Ja. Ons ventje vindt het wel heerlijk. Lekker chill. Die voelt zijn eigen helemaal thuis hier. Ja. Nee. Lekker in het zonnetje knorren. Nog een lekker ritje gaat. Zeker. Ja. Niet spectaculair, maar op zich wel leuk hè. Leuke deeltjes. Ja. Lekker even waar losbollen tussen de wedstrijden. Ik was snel moe. Dus ik was snel moe. Goed zo. We stonden nu, we hebben nog een beetje van het dorp laten zien. Ja, dat vind ik zo. Wat Soden, Solmünster. Ah, dat hoor ja. Dus ja, en we gaan hier nog even van het zonnetje genieten. Ja. En dan kon ik weer iets moois bezoeken. Ja, inderdaad. En gaan shoppen. En gaan shoppen. Ja. En maar ja. Dus voor zo meteen. Hoi, we zijn in Bamberg. In Bamberg, in Beieren trouwens. Bamberg is gesticht in 902 en het leuke is dat waarschijnlijk een van die gebouwen een van de ruim 2000 gebouwen is die op de UNESCO werelderfgoedlijst staat. Moet ik even over nadenken. En we gaan een beetje rondstruinen. Het leuke is dat er hier heel veel bewaard is gebleven van het middeleeuwse stadje die het ooit was. Want in de Tweede Wereldoorlog is er hier weinig gebombardeerd geweest, dus er is nog heel veel bewaard gebleven. En dat kunnen we zien. Take it.
roze voor een roze, hè. Ik heb nu al rozen voor een heel jaar gezien. In alle kleuren en maten. En geuren. En geuren. Ik zie je zo gelukkig als hij mee roze is. Pak daar glas iets. Dat gaat nieuwe residentie. Ja. Schat onderzoek om Bamberg af. Ja. We rijden voort naar de Weststraat in Triep. Ja. 45 minuutjes vanaf hier. Ideaal. En ik zal er ook nog wel wat beelden van laten zien. Zeker. En ben ik vast en zeker weer super trots op je. Ja. Ik ga dat hartstikke goed doen. We doen ons best. Thank you.
is dus proloog in de e-bike stage. Ik weet niet of ik van de proloog er veel heb ingestoken. Maar het gaat goed eigenlijk. Het was heel vroeg van de morgens. En na de proloog hadden we een 3 uur, 4 uur. Ja, bijna 4 uur. 4 uur wachttijd, dus ik heb nog een dusje kunnen doen. Ja, nu gaan we ons eigenlijk klaarmaken voor het echte werk. Hè. Zo is dat. Dus ik ben benieuwd. Dat gaat worden. Ik ben al heel trots op je. Je doet hartstikke goed. Ja. De e-bike stage, ik dacht dat het niet zo goed ging. Toch nog goed gereden dus. Ja, 12e van de 45? 55. 55. Hier, hallo. Hallo. Het is mijn man, hè. Dus ja, we zullen zien. Yes. Deze is school van het podium af. Dus het is nog werk. Dat racen lastig is, dan is supporteren nog veel lastiger. Wat verdomme, stilstaan in het bos, muggen jong. Ik wil zeggen fun fact, maar ik vind het niet zo fun fact. Anyway. Dat was de wedstrijd. Vanochtend ging eigenlijk heel goed.
naar boven gefietst, die proberen van buiten te fietsen. Gecrashed, shifter afgebroken. Dus de rest van de dag, de rest van de stages, dus telkens maar met één versnelling moeten rijden. En als fietser weet je dat dat niet handig is? En ik schakel altijd heel veel, ik kan aan het racen zijn, heel veel. Dus dat deed mij toch zeker top 6, top 7 plaats. En zelfs mogelijk een podiumplek, de eerste vijf op podium gekost deze wedstrijd. Ik baal er enorm van. Ik denk dat ik rond de 11, 12e plek ga finishen ongeveer van de 55. Nog altijd een heel goede dag gehad, nog altijd goed gereden, maar er had veel meer in gezeten. Maar ja, dat was de wedstrijd. Next time, dat was de wedstrijd. Ik ben lek geprikt door de muggen intussen, hebben jullie kunnen zien. Ja, goed. En nog een leuk dagje gehad? Zeker, absoluut. Zeker, meneertje Koekenpeertje ook. Heel gewoon profiteren. Ja. Dat is een zonnebank. Verzameling kleedjes. Ja. Waar hij dan niet op gaat liggen. Het mooie dorpje Bamberg bezorgd. Ja. Dat is heel leuk. Dat zeker een aanrader. Ja. Heel levendig stadje. Ja. Dat waren we nog vergeten te zeggen. Zeker. Oh ja, het staat bekend om zijn bieren. Voor mensen die van bier houden. Dus dan moet je er zeker naartoe. Er zijn 9 brouwerijen in de stad. Ja. En ja, verder was het leuk. Was het weer een leuke week. Ja, zeker en vast. Ja. En volgende week nieuwe avonturen. Gaan we weer een grens over? Dat zien we dan. Ja, dat is groot. Dan wens je nog een zeer fijne dag. Ja. Hartelijk bedankt om te kijken. Heel fijn dat jullie gekeken hebben. Tot volgende week. Vergeet geen duimpje te geven. En see you. Doei.